Het is altijd weer een wonder hoe je al een paar jaar zegt, ja, ik leef in reservetijd. En met je trouwe, lieve Hilde als partner ben je er ook nu gewoon toch weer bij. Wil je een stoel of blijf je staan? Ik blijf nog staan. Ik blijf zelfs nog staan. Ik ben ontzettend blij dat je er bent. We hebben elkaar, hoe lang geleden hebben we elkaar leren kennen, denk je? Heb je dat met die vlinderboom gedaan? Die vlinderbundel, ja, dat is denk ik 20 jaar geleden of zo. Dus wij kennen elkaar 20 jaar. Ja, dat klopt. En ik denk niet dat er veel mensen zijn in deze zaal die ik zo lang ken als dichter zijn. Dus ik ben blij dat je er bent. Ik ben ook blij dat ik er ben. En met dank aan Hilde natuurlijk. Want ik kan er niet zijn als zij niet rijdt. Maar ze rijdt altijd voor mij. En dat vind ik ook. Daar moet ik nog bij zeggen. Ze rijdt altijd voor mij. En ze geeft niets om poëzie. Helemaal niets. Dus, Dat zijn de beste. dat klopt. En Anja ken ik 20 jaar. En mijn echtgenote ken ik nu 40 jaar. En waar is Anja? Want ik heb de bundel bij van Eindhoven. En in tegenstelling met wat Anja zei, bestel je zelf zoveel bundels als je wilt. Hè? En niet per gedicht. Het is niet per gedicht. Mensen die mij kennen, die weten dat ik geen winter nog herfstman ben. Ik ben een zonnemens. Ik moet zon hebben en ruimte en alles. En toch heb ik hier een herfstgedicht wat in de bundel staat en die ik wil lezen. En eigenlijk, als je goed luistert, is het een ode aan het leven. Herfst. De rode waas van wilde wijn, een windvlaag en hij verdwijnt. Geen fietsers, flitsende scharen, zo laten heggen hun bladeren. Slechts voor seconden een gele wind in het park, de esdoornkleur kaal. En als gloed van sigaretten staat een beuk en nog een longtrek herfstelijk. Ik ga daar staan, want ik kan het niet goed zien, hè? Dus mijn ogen zijn ook nog niet meer zo. De veegmachine wervelt de bladeren. Hoe mooi toch, schuimen hun kleuren. Het vers gespoelde glaslucht, lippenstift rood, gloeit het lover. Ik schrijf al van toen ik 14 was, 13, 14. Ik ben 78 geweest, dus. En ik schrijf elke dag minstens 1 gedicht. En ik plaats ook elke dag minstens 1 gedicht. En ik heb heel veel mensen, daar ben ik echt blij van. Dan wil ik daar hier als publiek zeggen, dank jullie wel. Want ik word heel dikwijls geliked en dan krijg ik heel dikwijls opmerkingen. En dat doe ik. In het doolhof van gedachten dansen woorden in het geheim. Fluisteren zachtjes in de ruimte en voel ik mij als dichter klein. De meeste gedichten van de laatste tijd die gaan over doodgaan. Denken daaraan, niet dat ik negatief of pessimistisch ben, want ik heb nog tegen mijn vrouw langs gezegd, ik word 100. Dus ik heb nog wel iets te gaan. Mijn dokter gelooft dat niet, maar die is wel altijd verbaasd als ze mij controleert dat ik er nog ben. En het mooie was, en misschien als kleine anekdote, we kwamen er laatst in maart en hij kwam ons halen en hij keek ons alle twee aan en hij zegt, als ik jullie zie, dan denk ik aan eten. En dat komt, dat moet ik erbij zeggen, ik besteed 10 minuten om mij te bevestigen dat ik niet lang meer heb. En dat er niks veranderd is, dus niks beters wordt.
En wij besteden dan 20 minuten aan de restaurants die we samen bezoeken. Ja, ook dat betaalt de zorgverzekering. Want de restaurants of doen het gesprek erover? Een schittering van sterren. Voor jou zoek ik het witte zand van de eeuwigheid. Praat in mijn dromen met de kleuren van bloemen. En ik vlieg met je mee naar woorden in het hemelsblauw, waar een schittering van sterren ons verlangen gloeit. Meestal zeggen ze dat ik een liefdesdichter ben. En dat is ook misschien gedeeltelijk zo. Ik schrijf heel veel over liefde. En ik hou ook veel van de vrouwen, dat zeg ik ook altijd. Maar het meeste van mijn vrouwen natuurlijk. Zoals ik jou. In blauw wil ik wiegen, verdwijnen in de schemer als hemel voor me buigt. Nooit heb ik begrepen dat onze zielen, jij en ik, als in een sprookje leven, ondanks verwarrende wegen. En wanneer we ons draaien in de dans van liefde, is het algenezend. Gloeien sterren in onze ogen, diep zinkend, wonderlijk zwijgend. Want jij weet hoe het is om lief te hebben. Lief te hebben, zoals ik jou. Als je plots te horen krijgt dat je nog maar een paar weken te leven hebt, wat ik natuurlijk tegengesproken heb, want ik ben er 1,5 jaar later nog. Maar als je dat plots te horen krijgt, dan ben je blij dat je iemand naast je hebt. Zeker. Ik ben niet alleen. Ik heb je niet gezocht, heb niet naar je geroepen, maar ergens op mijn weg kwam ik je tegen. Toen jij op mijn deur klopte, verwelkomde ik je vriendelijk en zo ben je gebleven. Niet veel eisend en in het schemer. Maar s'nachts, als ik niet kan slapen, voel ik jouw zachte warmte. Hoor ik je ademen en ik weet dat ik niet alleen ben. Als we 's morgens wakker worden, ik meestal als eerste. Want ik sta op, ik doe niet veel in het huis, maar ik sta 's morgens op, ik dek de tafel. En dan haal ik mijn vrouw, want die smeert mijn boterham, want dat doe ik nooit. Maar het is een verwondering als je 's morgens wakker wordt. Zoals het leven helemaal een verwondering is, vind ik. Je had het moeten zien. Jij wilt mijn mond en ik voel het. Ik lig in het bad al 5 uren dood en het water maakt vingers heel zacht. Toen je bloedneus begon, heb ik mijn gezicht in handen begraven en me afgevraagd hoe mooi dat eruit ziet. Een tegelhemel, speekselbed. En 30 uur later kusten kleuren elkaar, het voelde zo romantisch. En het duurde tot de avond, voor mijn haar droog was. Broos in mijn gezicht hing. Het zuigt het bloed op, krabt mijn rug open, hele 7 dagen. Je had het werkelijk moeten zien. En als mensen soms denken, hoe droevig voor die meneer, of voor Ingo. Ik ben helemaal niet droevig. Ik ben een optimist. Ik ben ook niet negatief. Ik zit ook niet te dubben. We plannen een reis naar Italië volgend jaar. Dan is mijn vrouw gelukkig gepensioneerd. Dan gaan we 30 dagen rondreizen. Wij spreken jou allemaal moed in. Ja, dat klopt. Dat is ook zo. Het rare is, als je met elkaar zit en met elkaar, en met heel veel van deze mensen die hier zijn, zie ik regelmatig. En als je dan luistert met je hart en je voelt de genegenheid, ja, dan ga je niet dood. Je blijft gewoon leven. Ik zal het houden.
Wolkenbloemen in blauw. Vandaag dans ik met de wilde zwanen, ril met een gele maan over golven van een blauw meer. Als ik 's nachts adem, bevriezen mijn gedachten in een stille tijd. Een vergeten zon zingt haar lied voor mij in de gewinterde natuur. Het kleurenspel van weidebloemen is alleen nog maar een idee tussen de geur van bomen. En ik lag met koele sterren, luisteren naar het fladderen van de raven en mijn eenzaamheid wordt verjaagd. Een verlangen siert wolkenbloemen in het blauw van de hemel. Dank je wel. Het ergste van ziek zijn is dat je zo onhandig wordt en dat je niet alles kunt. Want ik was nooit afhankelijk en dan opeens. Ja, behalve je broodspieren. Hans, dat was geen afhankelijkheid, dat was luiheid. Gemakzucht. Samen dromen. Als ik ooit moet gaan van licht naar schaduw, naar nooit geboren, kleurt mijn angst de hemel stil en zacht. Mist daalt als diep verlangen over geleende uren, maar als jij mijn hand neemt, maakt niets me ooit nog bang, zolang wij samen dromen. Ik als laatste, want mijn vrouw die doet me dan ook stilletjes teken. Het is op, het is stop, het is genoeg, je moet stoppen. En daar heeft ze ook gelijk. Ik ben blij dat ze dat ook doet. Als laatste breken de halmen. Hou me vast. Adem me, ook al weent as uit de ogen, uit het midden van de romp en groeit dood in het gezicht. Neergelegd, niet de bloesems en niets te dragen, nog enige zin, slechts bloemen op bruine koppen die draag vallen op zerken en graven. Met zachte, lichtrode wangen, een delicaat gegeven van hand, wat karig en zwak is verlopen en waar droefheid simpel verbindt. Als een rivier van pijn van de lippen, zo stroomt elke smart naar de zee, trekt het hout van het bruisende leven en mijn geest valt stilletjes na. Dank u wel. Dankjewel Ingo. Ja,